belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Leden van 6 verschillende vakbonden zijn vanochtend naar Forti gegaan om daar te praten met de regering. Ze willen duidelijkheid over de 12,5% korting op hun arbeidsvoorwaarden. Vanochtend was er een vergadering onder werktijd waar veel vakbondsleden op afkwamen. Daar is besloten dat de regering een daad moet stellen. Ze willen niet langer praten, ze willen actie en vinden dat de 12,5% die moet worden gekort niet terecht is. Het gaat niet alleen om vakantiegeld, dus stellen de vakbonden. Het gaat ook op de indexering gerelateerd aan inflatie en de eenmalige uitkering voor degenen die al aan hun salarisplafond zitten. Als gevolg van de actie van de vakbonden is er vanochtend op verschillende scholen op Curaçao in de eerste uren geen les gegeven. Volgens de VPCO, de Vereniging Protestant Christelijk Onderwijs, zouden veel docenten naar de vergadering onder werktijd gaan en waren er te weinig leerkrachten om op de leerlingen te letten. Daarom werd aan alle leerlingen gevraagd om pas om 10 uur naar school te komen. De docenten die aanwezig waren bij de vergadering onder werktijd gingen weer op tijd terug naar de scholen, zodat de leerlingen toch een deel van de dag les konden krijgen. Minister-president Gilma Pek-Pisas heeft laten weten dat hij de actie van de vakbonden niet begrijpt. Er zijn afspraken gemaakt voor het coronageld en de leningen die van Nederland zijn gekregen. Daarin staat onder meer dat de 12,5% wordt gekort op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. Daar moeten we ons aan houden en de financiële situatie van ons land is niet goed, aldus Pisas. Hij begrijpt daarom niet waarom de vakbonden nu een actie hebben gepland. Gekoppeld aan de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren moet de regering ook akkoord gaan met de nieuwe wet normering topinkomens. Daar wordt volgens minister Silvania van Financiën al sinds 2015 over gesproken. Vorig jaar is een wetsvoorstel ingediend. Wat hem betreft moet er daadwerkelijk werk worden gemaakt van deze nieuwe wet. Hij hoopt nog op een reactie vanuit Nederland van de staatssecretaris Van Huffelen. Maar als die niet komt, moeten we gewoon ons werk doen, aldus Silvania. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Gisteren vond de opening van het parlementaire jaar plaats. Daarbij heeft gouverneur Lucille George Wout de plannen van de regering aangekondigd. Deze wil voor de komende periode een aantal hervormingen doorvoeren op economisch, financieel en gezondheidstechnisch gebied. Op economisch gebied moet dat gebeuren door investeringen in de toeristische sector. Daarna wil de regering de cost of doing business verlagen en de bureaucratie aanpakken. De modernisering van de Belastingdienst moet zorgen voor meer inkomsten voor de overheid, aldus de regering Pisas. Een oud-medewerker van de kustwacht is veroordeeld tot 4 maanden voorwaardelijke gevangenisstraf en hij moet 240 uur voor de gemeenschap werken, een zogenaamde taakstraf. Daarnaast moet hij het terrein van zijn huis in harmonie teruggeven. Volgens de rechtbank is bewezen dat de kustwachtmedewerker geld illegaal in ontvangst heeft genomen en daarmee een terrein heeft gekocht. Hij zou drugshandelaren hebben geïnformeerd over werkzaamheden van de kustwacht. De politie heeft gisteren, 7 maanden na de diefstal van zwaar reddinggereedschap van de brandweer, deze weer teruggevonden. Dat gebeurde bij toeval, namelijk tijdens een drugsinval in een huis op een terrein in Groot Santa Marta, Bandabau. Naast de 427 marihuana-planten vond de politie de gestolen brandweergereedschap. Die bestond onder meer uit een hydraulische schaar en een spreider en verschillende hoge drukslangen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.